Frieske successen in Droegeham. Op de 28e editie van het concours Piek stien duurt een prachtige NK's op het programma. Een verslag van Frederik Wijma. En een van de hechtepunten in Droegeham wie het NK inspannen Dekhinsken Friescross voor de Sees. We zeggen voor in beeld Sibren Minkema met Wilster. Dit is Lambertus Hugriede met Uldrik. Daarachter komt regerend kampioen Jelmer Chardon met IJssen. En de vierde in de ring is mijn nummer 21 Henk Hammers met Wolfert. En die fjouwer maakt er een mooie strijd van, maar er zijn twee dit oerrieden maaien. Wie wordt de kampioen van de Dekheemster worden? Wie wordt de kampioen 2017? Dat binnen Lambertus Hugriede met Uldrik en Jelmer Chardon met IJssen. Ja, wie gaat het worden? En de jury eruit. De kampioen Dekheemster. De strijd is tegenspannend, de verschillen binnen lids, maar de jury kiest voor IJssen! IJssen van Jelmer Chardon. Kampioen Uldrik. Ja, geweldig. Het is IJssen is mijn maatje. We hebben alles aan IJssen te danken op stal. En ja, dat je dan met Sanhiest winnen kan, nou, dat is natuurlijk geweldig. En hij is nog jong, hè? Hij is nog jong, hij kan nog een paar mooi. Nog maar 8 uur. Dan hier het NK inspannen Tuiginders. En daar gaat de titel naar Harry van Middelaar uit Wanstersweg met Brandy. Dan is er zelfs ook nog het NK Klaverke Treien. Tuiginders Friescross. En ook daar wordt het heel spannend. Maar de titel gaat uiteindelijk naar Fijke Haltrop uit Baaien. Voor Sibren Minkema en voor Frits de Jong. En dan komt Fijke Haltrop nog een keer lanceren. Kampioen